Zo is wel goed. Wat een heerlijk verhaal. Even eren wie hier weer toekomt. Dat dubdichterschalen van 1981 was een idee van Huib Schreurs. Die toenmalige directeur van Paradiso. En de mondharmonica-speler van de CCC. Hij is dus nadat de CCC officieel ophield in 1974. Werd hij directeur van Paradiso. En is hij 14 jaar gebleven. En hij heeft, eigenlijk heeft hij dus de zaal wereldfaam bezorgd. Eren wie eren toekomt. Als we het toch over de CCC hebben. Dan ga ik nu een liedje spelen over die commune. Ik herinner mij het huis, een boerderij in Brabant, bij reizigers uit Holland. Wij voelden ons er thuis, zo kwamen wij eraan, eind 60er jaren. Wat jongens met gitaren, voorgoed van huis gegaan. Wij dachten dat wij daar, te midden van de bossen, een schuld in konden lossen, aan de wereld en elkaar. Om met een ideaal, het tij te kunnen keren. Het strijden te bezweren om macht en kapitaal. 7 in getal bouwden wij er kamers, sloegen met zware hamers de schotten uit de stal. O, de winter was er koud, maar wij hielden ons staande. En zo is er in die maanden een luchtkasteel gebouwd. Ik was een hippie ben ik ooit geweest. Ik was een hippie, ben het misschien nog steeds. Wij speelden overal, waar wij maar konden spelen. En zongen onze kelen schor op feest en festival. En werden gul beloond in die aardse paradijsjes. Dansten naakte meisjes en iedereen was stoned. Make love not war, dat is wat wij geloofden. Dat is wat wij beloofden aan elk welwillend oor. Om 's nachts bij open vuur elkaar nog te onthalen op liedjes, spookverhalen, tot in het ochtenduur. Ik was een hippie ben ik ooit geweest. Ik was een hippie, ben het misschien nog steeds. Oh. Het is voorgoed voorbij, het werd nooit echt tevreden. Wij wonen moe gestreden, nu weer keurig in een rij. Met beide benen op de grond en in het kasteel verlaten. Waait door kieren gaten de wind het spinrag rond. Op dit allerlaatste uur zou ik er wat voor geven. Om al is het maar voor even weer te zitten bij het vuur. Met mijn vrienden uit die tijd. De liedjes, spookverhalen, de mooie idealen. Die raak je nooit meer kwijt. Ik was een hippie ben ik ooit geweest. Ik was een hippie. En het misschien nog steeds. Zeventiger jaren, naakt horen erbij. Ja, dat was eigenlijk wel hartstikke leuk eigenlijk. Maar dit is niet meer, hè?
Het is niet meer. Naakt is nou helemaal uit. Jammer. Ja, verdomd jammer. Wie zei dat? Ja, nou, ik ben het helemaal met je eens. Ja, en het volgende liedje gaat daar ook een beetje over. Nou, het volgende liedje gaat namelijk over de naakte waarheid. Die ook niet meer, eigenlijk door niemand meer, door niemand meer omarmd wordt. En men liegt en bedriegt gewoon alsof het niks is. Wat ook weer jammer is eigenlijk. Nou ja. Naakte waarheid strompelt voort, van huis en haard verjaagd. Zo rammelt zij aan elke poort, maar geen mens die haar verdraagt. Nee, geen mens die haar verdraagt. En overal waar zij maar komt, sluit men deuren, ramen, terwijl men er zijn tenen kromt. O, de waarheid moest zich schamen, ja, de waarheid moest zich schamen. Waarom geen kleed, geen damesjas? Want naaktheid is een schande. Schande voor ons mensenras, dat zij in het vuur mag branden. Na dagen, maanden zwerven, en moe van het gevecht, heeft zij zich ergens op een erf om er te sterven neergelegd, om er te sterven neergelegd. En zo ligt zij daarop gebaard. Komt uit verre landen, als ware het een bedevaart naar de waarheid en naar schande, naar de waarheid en naar schande. Spreekt er fluisterend vol ontzag. De wereld is van haar bevrijd. Ja, zo straft men slecht gedrag. Maar toch jammer van zo'n mooie meid. Ja, toch jammer van zo'n mooie meid. Waarom geen kleed, geen damesjas? Want naaktheid is een schande. Schande voor ons mensenras, dat zij het vuur mag branden. Heeft men mij
dochter, het is waar misschien. Ergens op een vuilnisbelt, een naakte waarheid is gezien. Een naakte waarheid is gezien. Mocht jij haar ooit ontmoeten, vertel haar dan hoe ik haar mis. Dansend op haar blote voeten, zoals ze mij het liefst is. Zoals ze mij het liefst heb ik een liedje geschreven over, ja, Bob Dylan. Ooit werd mij een verhaal verteld en ik vertel het door. Van iemand die zijn ziel verkocht had en een ruil daarvoor. Gitaar kon spelen als een god geprezen waar hij zwierf. Zijn naam was Robert Johnson, nog geen 30 toen hij stierf. Nou, hier komt Bob Dylan, jong met frisse overmoed. Zei hij, wat Robert Johnson deed, dat kan ik net zo goed. Dus nam hij zijn gitaar en klopte bij de duivel aan. Zij heeft u een offerte voor de zin van mijn bestaan. De duivel zei, ga zitten Bob, ga zitten, wees mijn gast. Kies wat je het liefste wil, wat het beste bij jou past. Het schrijven van de mooiste songs, een meester op gitaar. Succes tot aan je dood, of heel veel vrouwen, zeg het maar. Nou, als het kan, zei Dylan, gaan het totaalpakket. Maar misschien is dat te veel gevraagd en bent u druk bezet. De duivel zei, je bent hier aan het juiste adres. De prijs is tot je dood, hier zul je zijn slaaf aan je succes. Ha, is dat alles? Vroeg Bob Dylan blij en speelde een akkoord. En het was alsof de echo klonk tot aan de hemelpoort. En toen hij zong was men het eens, zo'n lied was nooit gehoord. Alsof de wereld was veranderd bij het horen van Bob's woord. Hij werd al snel beschouwd als de profeet van zijn tijd. Zijn aanhang groeide met de dag en hij voelde zich gevleid. Totdat zijn huis belegerd werd en toen vond hij het wel genoeg. Ik ben blij met wat ik kreeg, maar dit is veel meer dan ik vroeg. Vrezend dat de duivel hem niet meer te woord zou staan, klopte Dylan deze keer bij God de Vader aan. Zei, ik heb de duivel onbesuisd een toezegging gedaan, maar nou heb ik spijt en smeek ik u, maakt u het ongedaan. Mijn zoon, sprak God een peulenschil, dat heb ik zo gedaan. Maar zweer dan je succes af en leid een stil bestaan. Is dat alles? Vroeg Bob Dylan blij en kuste zijn vriendin. En wijde zich met heel zijn hart aan haar en hun gezin. Het was een paar jaar later dat het kriebelen begon. Ik bezing gewoon Gods glorie, was de list die hij verzon. God hield zijn mond en dacht waarschijnlijk, dat is mooi verdiend. Op het gezicht van de duivel, er was ook niets te zien. Maar een paar jaar later viel het gezin uiteen. En tot vandaag de dag is als een rollende steen. Als een rollende steen, langs een eindeloos parcours.
Bob Dylan onderweg met zijn Never Ending Tour. Ja mensen, dat was weer geweldig natuurlijk. Het is nu pauze. Tijd om even te drinken, toilet. En even vooral daar de boeken te bekijken van Ernst. En voor mensen die nog twijfelen, die moeten even mijn reactie op zijn schrijven afwachten. Dat ga ik na de pauze voorlezen. En als beloning dat je daarna geluisterd hebt, komt Ernst nog een keer terug met de muziek. Maar nu is pauze.
Zo. Ja, als iedereen weer op zijn plekje zit en uitgerookt is, dan gaan we weer verder. Ernst, ik heb een recensie over je boek geschreven. Die ga ik voorlezen. Ja, ik vrees toch dat ik danig tekort schiet, want ik weet dat er hele grote fans van je in de zaal zitten. En ik heb nu een paar keer jou meegemaakt en je fans vooral. Vandaag ook weer, terwijl jij nog ergens achter in Concerto van alles aan het signeren was, zag ik allemaal vrouwen die zo ver mogelijk vooraan probeerden te gaan zitten. Die haalden een spiegeltje uit de tas en die gingen nog even de lippen stiften om zo goed mogelijk voor de dag te komen voor je. En dat vind ik dan zo geweldig, hè? Het is zo bijzonder wat jij teweeg brengt. Maar dit terzijde. Een recensie over een boek van jouw klasse. Het vraagt natuurlijk om een flinke recensie. Dus we gaan er even voor zitten allemaal. Daar gaan we. Een dubbel talent heeft het niet makkelijk. Waarmee hij ooit beroemd is geworden, zal zijn andere talent in de schaduw zetten. Ernst Jans is muzikant en schrijver. Noem je zijn naam, dan valt stevast Doe Maar, de band waarmee hij in Nederland wereldberoemd werd. Dat Ernst Jans meerdere boeken heeft geschreven is, verbazingwekkend genoeg, minder bekend. Met biografieën over popmuzikanten kun je hele bibliotheken vullen. Fans en kenners buigen zich maar al te vaak over de vaak heftige levens van hun helden. Mocht een muzikant het boek zelf geschreven hebben, kun je er vergif op innemen dat er een ghostwriter achter zat. Ernst Jans is wat dit betreft de uitzondering die de regel bevestigt. Hij is schrijver van een oeuvre, een reeks autobiografische romans, ooit begonnen met Gideons Droom. Dat debuut, volgens sommigen een jeugdzonde, waarin hij ergens in 1980 begon, schreef hij 2 jaar nadat de band Doe Maar werd opgericht. Het boek werd met gemengde gevoelens ontvangen. De Overkant, het 1985, zorgde echter voor unanieme waardering. En het vervolg, Molenbeekstraat, uit 2006, liet de auteur wellicht op zijn best zien. Hij beschreef niet alleen zijn eigen leven en liefdes, hij leerde ons welke liedjes daaraan verbonden waren. En incorporeerde ook op magistrale wijze het unieke verhaal van zijn ouders. Hierdoor kreeg de roman ook historisch belang. Vooral door zijn eerbetoon aan de levenslange strijd van zijn vader tegen recht en onrecht. Vervolgens verscheen Dromen van Johanna 2010, waarin Jans in briefvorm zijn grote voorbeeld Dylan eert en met zijn teksten worstelt. Een bijzonder boek dat verder gaat dan eerbetoon. Hier komt tekstschrijver Jans aan bod en zijn gevecht met de woorden, het rijm en de vertaling daarvan. Overigens, al die boeken die liggen daar op een rij, hè? Dus dan kun je straks nog eventjes gaan bekijken. En nu is De Neerkant uit. Wederom een boek dat van muziek is voorzien, net als zijn voorgangers. Waarin Jans zijn leven verslaat en ook dat van CCC Incorporated, de band waarmee alles eigenlijk is begonnen. Zonder CCC immers geen Doe Maar. En iedere fan zal weer geneigd zijn vliegend vlug het boek te gaan lezen over de toen nog prille muzikant. Maar Ernst Jans vond dat te simpel en voorspelbaar. Hij legde de lat wat hoger, wilde meer. De roman gaat hierdoor verder dan zijn persoontje en wil ook een tijdsbeeld bieden. En ook een reflectie op het nu zijn. En daarin slaagt hij met De Neerkant. Al in 1995 schreef de auteur aan deze roman. De weerslag daarvan vinden we terug in De Witte Kamer. Een toekomstroman die zich in 2024 afspeelt.
In 23 hoofdstukken gaf hij vorm aan de jaren 70 van de vorige eeuw. Zijn 75-jarige alter ego noemde hij Estimo Jara. Een leeftijd die Jans inmiddels met rappe schreden nadert. Waarheid en fictie wisselen elkaar dus af in deze roman. Wie het meer om zijn leven gaat, wordt in ruime mate beloond. De weemoedig makende romantische tijd van de 70's, de boerderij ten neerkant waar hij belandde, het leven al daar in een commune met CCC. Het wordt volledig tot leven gewekt, inclusief de liefde en de eenzaamheid. Zelfs de aanloop tot en de eerste jaren van Doe Maar worden eerlijk en helder beschreven. Toch is het boek veel meer dan dat. Al op de eerste pagina van de roman noteert Jans een theorie over tijd en de beleving ervan. Met name van de Indo en de Hollander. Meteen verbindt hij die stelling met het citaat: daar werd wat groots verricht. Zo weet de lezer dat zowel zijn afkomst als de koloniale geschiedenis een rol in het boek gaat spelen. Hierbij zal hij scherp zijn, al komt er ook humor aan te pas. Zoals in de regels: omgekeerd gaat het leven voor de Indo hier in Nederland als een razende aan hem voorbij, zonder dat hij en zijn lichaam daar in dat tempo daadwerkelijk deel van uitmaken. Dat wil niet zeggen dat hij niet ouder wordt, het gaat gewoon langzamer. We lezen vervolgens over de dood van zijn vader, het opbloeien van zijn moeder en het haar verlaten 1969 door naar Neerkant te gaan. Als in gesprek met de lezer schrijft hij: het is gebeurd, ik ben weer gaan schrijven. Alsof het buiten hem omgaat, alsof het een ongelukje is. Daarna neemt hij zichzelf in de maling door de reacties van vrienden en zijn zus neer te pennen. Toch niet weer over het verleden, toch niet weer al die meisjes. Zakelijk vervolgt de auteur dat zijn moeder ten grave is gedragen en dat het grote huis voorheen, dus in de hippietijd, de boerderij genaamd, is verbouwd. Alle kamers waar de hippies uit Amsterdam ooit woonden zijn schoongemaakt en verbouwd. En zijn lieve nicht Nel is overleden. Met de herinnering aan haar gaan we nogmaals terug naar het verleden. Zijn liefde voor haar en de mail erover in het heden. We leren de jongen Ernst kennen als vogelkenner en liefhebber en belanden dan heel onverwacht via een floppy uit 1986 in zijn, op een Commodore 64 geschreven roman, De Witte Kamer. In het bijbehorende lettertype. In 6 pagina's zet hij een hele wereld, wat zeg ik, diverse werelden neer. En juist die afwisseling van toon en onderwerp maakt deze roman zo interessant. Het doet denken aan een muzikant die net zo makkelijk piano als wasbord speelt. In hoofdstuk 3 worden ook foto's tot de roman toegelaten. Even lijkt het boek op een traditionele autobiografie. Al is het dan wel een met een literaire toon. Dagboekfragmenten vullen de op melancholieke toon geschreven eerste anderhalve pagina. Direct stap je de 70er jaren binnen, het kleine wereldje van popmuzikanten, hun passie voor muziek en de hoop op een andere, betere wereld. Naadloos sluiten de verschillende tekstgedeeltes op elkaar aan, ook al zitten er soms decennia tussen waarin ze werden geschreven. Jans laat zien dat hij in ieder geval weinig is veranderd. Hoogstens is hij ouder en wijzer geworden. En zijn engagement heeft onder zijn grote successen niet geleden. Want ook het milieu en andere tenenkrommende zaken komen deze roman ruim ter sprake. Herinneringen zijn hersenschimmen, betoogt Jans tegen het eind van zijn roman. De waarheid bestaat niet, de werkelijkheid wel, maar die is voor iedereen anders. De werkelijkheid van Ernst Jans is voor mij als lezer genoeg. Zonder iets te verbloemen deelt hij in deze roman zijn leven met ons. Zijn welgekozen woorden, verhalen, anekdotes en gedachten zet de lezer aan tot mijmering over zichzelf en de wereld. Die van toen en die van nu. Niet vaak lukt dat een lezer. Samen met de bijgeleverde muziek, 2 cd's, het kleurenkartel, de soktesten, zongteksten en de superbe omslag van niemand minder dan Peter van Dongen vormt het geheel een geschenk van de schrijver aan de lezer. Aan u om dat te ontvangen en ervan te genieten.
Nou, Ernst, en dan hoop ik dat je nog iets voor ons wilt spelen nu. Goh, jeetje. Ik ben een beetje stil van. Ja, het komt niet gelegen. God, dat zal ik eens doen. Oké. Je hebt erom gevraagd. Dit wordt veel stemmen, want het is de gitaar klinkt wel aardig, maar als je zo'n capo erop zet op deze gitaar, dan is het niet meer zo zuiver. Als de zon opgaat boven de stad waar ik jou, oh jou, heb lief gehad, waar wij onze levens deelden en onze kinderen speelden, waar nu nog slechts ruïnes staan, want leger zijn voorbij gegaan. Dan huilt mijn hart, mijn droeve hart. Als de zon opgaat boven het veld en de doden zijn geteld. Onze zonen, onze vaders, zij die zijn verraden, verkwanseld voor een ideaal, een dromen God, een generaal. Dan huilt mijn hart, mijn droeve hart. Als de zon opgaat boven het veld, als de zon opgaat bij de rivier, en jij, mijn lief, bent niet meer hier. De tuinen zijn verlaten, verscheurd zijn ook de straten. Dan dwaal ik waar geen stad meer is, een haveloze erfenis. Dan huilt mijn hart, mijn droeve hart.
En dan zullen we het ook krijgen ook. Als je dan de... Ja... steeds ouder wordt, dan zijn er mensen die aan je gaan vragen: wat wil je achterlaten? En dan dacht ik van: een lied. Ik wil een lied achterlaten. Vaarwel dan mijn geliefden, mijn tijd is hier voorbij. Van hoop, verwachting en verdriet, van lust en razernij. Ik ga nu waar geen muur mij de doorgang nog belet. Zodat ik in alle vrijheid hier mijn laatste voetstap zet. Vaarwel, mijn vriend, mijn kameraad, de wereld is aan jou. Jij krijgt misschien wel voor elkaar wat ik volbrengen wou. Wij zagen hoe de zon opging, geen zee was ons te hoog. En er was nog geen angst of aarzeling, geen vrouw die ons bedroog. Vaarwel, mijn eerste liefde, ik was niet wat jij wou. Denk niet dat ik niet van je hield, ik denk nog steeds aan jou. En aan de vrienden die jij kuste, geen genade kende jij. Maar dankbaar ben ik voor de lusten die jij ook wakker riep in mij. En het is mij. Om het even, waar mijn graf of waar mijn as. Want er was niets in het leven, wat de moeite waard niet was. Vaarwel, tot ziens mijn vader, dat ik jou geven kon. Wat jij te vaak verraden, nooit in dit leven vond. Men kan alleen maar gissen naar wat twee mensen bindt. Maar men kan zich ook vergissen, wie de vader, wie het kind. Vaarwel, mijn lieve moeder. Dit leven is voorbij. Jij zag altijd het goede en stond altijd achter mij. Ik bouwde luchtkastelen, jij kocht mijn eerste LP. En als ik gitaar begon te spelen, dan zong jij met mij mee. Vaarwel, mijn zus, mijn bloedverwant. Ik wens jou veel succes. Met zaken als een kookeiland. Op maat voor een prinses. Een schutsengel was jij voor mij. Ik viel zelfs uit mijn wieg. Maar wees gerust, dat is voorbij. Ik val niet meer, ik vlieg. En het is mij. Om het even, waar mijn graf of waar mijn as. Want er was niets in het leven, wat de moeite waard niet was.
Vaarwel, mijn lief, mijn toeverlaat, mijn zielsverwant, mijn vrouw. Ik kende bij jou geen verraad, geen spijt en geen berouw. Zoals je in de kamer staat, licht valt door het gordijn. Van alles wat ik achterlaat, zou dat het mooiste zijn. Vaarwel, mijn kleine lieveling, mijn trots, mijn troost, mijn kind. Jij was mij altijd dierbaar, oh, ik heb jou steeds bemind. Zoals je naar me lachte, als er weer een dag begon. Zoals ik jou mocht dragen tot aan de horizon. Nee, ik zal je niet verlaten, ik blijf altijd dichtbij. Ik ben de zon op je gelaat en de zee en het getij. De vogel die tikt op je raam, de regen en de wind. Ik fluister een liedje naam zodat je mij weer vindt. En het is mij om het even waar mijn graf of waar mijn as. Want er was niets in het leven wat de moeite waard niet was. Nou, om toch een beetje vrolijk te besluiten. Het weerbericht heeft storm voorspeld, maar boven jouw hoofd geen wolkenveld als je spiegel. Wacht even. Het weerbericht heeft storm voorspeld, maar boven jouw hoofd geen wolkenveld. Als je spiegel lacht naar jou, verf die grijze luchten blauw. En wat je wil, dat lukt al gauw. Als je spiegel lacht naar jou. De weerman breidt zijn repertoire, storm en regen dat het giet. Je voelt je high en wonderbaar, zelfs in een lage drukgebied. Het weerbericht heeft storm voorspeld, maar boven jouw hoofd geen wolkenveld. Als je spiegel lacht naar jou. Zijn repertoire, storm en regen dat het giet. Oh, je voelt je high en wonderbaar, zelfs in een lage drukgebied. Het weerbericht heeft storm voorspeld, maar boven jouw hoofd geen wolkenveld. Als je spiegel lacht naar jou. Dankjewel, Ernst. Dankjewel.
Ja, mensen, het was weer een hele mooie avond, dankzij jou, Ernst. Geweldig. Ik heb genoten. Ja, voor de mensen die nog niet het boek bekeken hebben. Ik zou zeggen, kijk eventjes. En waar je ook naar moet kijken, dat is de website van In de Knipscheer. Want ja, vanavond was leuk. Vanmiddag was ook leuk, dat heeft hij alweer gemist. Maar dat geeft niet, want er komen nog veel meer leuke presentaties aan van In de Knipscheer. Henk van der Hoeven hier aanwezig. Kan nu nog niet signeren, maar zeer binnenkort in Haarlem presentatie. Kijk op onze website. Er komt een presentatie in Perdu in Amsterdam van Brigitte Spiegeler. Altijd weer nieuwe boeken die we met veel plezier maken. En met trots mag ik wel zeggen, want onze auteurs mogen er wezen. Er zijn ook een paar hier aanwezig. Blijf ons in de gaten houden, blijf ons lezen. Ik dank jullie zeer voor de aanwezigheid. En wellicht tot snel. Bedankt. APPLAUS.